Sanne, Reina, Tjerkje, Vera en Tekla. Dit is het stukje van de ponies. En ze staan nou even daar. En Mathilde en ik binnen nou hier een stukje aan het uitzetten. Dat ze zo nu en dan een beetje gas hebben. Want ze moeten echt net vallen, want we zijn heel erg dik. En kunnen ze hoeven vangen raadje en zo. Dus we zijn nou stek aan het zetten. En dat is iets wat heel vaak bij Ram komt. Ja, we vinden het heel leuk. Dus, als iemand wil helpen, graag. En daar staan de vriezen en korallen. Die hebben wij wat gas doen. Daar staan die dus net in het paad. En ik zal even wat van. Ik ben alleen maar aan het filmen. Actie! Kom maar Daisy. Peach. Mario. En Landy. Zal ik nog even een Romy? Peach. Zo lijkt het wel heel soort. Maar sorry jongens, het is net zo volle. Landy. Ons werden je maar een beetje te dik. Hey. Dus we gaan dit stukje een beetje uitzetten. Zo een stukje rondom. En dat doen we zodat we elke dag dit ritje een meter verschoven kennen. Dan hebben ze elke dag een hapje extra. En het is net alles niet een keer op. Want Shetlanders die eten alles. Alles en heel soort. Dus er zit geen rem op. Dus dan moeten wij dat dan. Oors we ziek. Dat willen we net. Dus daar hebben ze elke dag een beetje extra. Mooi is het nou. Hey Glendy.
Oh, Glendy is bang voor Daisy. En daar staan Dreamy en OnTops. Die hebben daar hun stukje. Wauw. Daar helemaal langs. En deze man helpt ons. Geweldig. We hebben gekregen wat er min. Maar dat komt nog. De rest is aardig klein. Of net joeken. Hey Daisy. Piet. Mario. En Glendy. Sally. Rijntje. Oh, en Yveske. Oh. Auw. Ik dacht dat ik de stroom uit die in hier. Oeps. Nou, hij werkt. Ben gelijk weer wekker.